Het is dinsdag 29 april, de dag dat. Het broeken van Internet Explorer net verstandig is. Het zuivelfabriek op het Jereveen verlet van molken had. We in de bientuin het eerste kwartplantje. Leuk lezenhek, hè? Goeiejoen en welkom bij Bient. Schoenen van de waanzin. Ze binnen te vinden in het Verzetsmuseum in Ljouwert. In onrin naar de derde betinking van Fjouwe Mei vertellen we aan de hand van 4 voorwerpen verhalen uit de Tweede Wereldoorlog. We bewaren in het Verzetsmuseum veel objecten over de luchtoorlog boven Friesland. Het meest bijzondere object wat we bewaren zijn de schoenen van de waanzin. Oekraïne. Het liek het voor uw Friezen een eindfort. We zien elke dag de beelden op televisie van de dreigende situatie in dat land. Ik joe het weer maar de beswarming van het provinciehuis in de stad Lugansk in het eerste van het land. Maar we hadden verder net echt een binding mee. Hoe wordt dat net geldt voor alle Friezen? Willem en Inge Nammensma van Sijsberen bij Geliks. Zo'n 2010 wenjen ze voor een grut pad van het hier goed 2000 kilometer verderop, zo'n 600 kilometer van Kiev in Oekraïne. Nammensma is manager Jerappeltielt op een mega akkerbouwbedrijf. Maar door de politieke situatie besluiten ze om het land te verlitten en binnen ze weer waarom in Friesland. Willem en Inge Nammensma, welkom. Dank je wel. Dank u wel. Waarom ben je naar de Oekraïne gegaan in 2010? Ja, voor de uitdagingen en de perspectieven die in het Oostblok lezen. In de akkerbouw, die natuurlijk booming veel in die land. Daar zijn nog perspectieven, daar zijn heel grote oppervlakten die nog nooit bebouwd zijn. Mooi vruchten, dus daar leiden voor ons. Maar hier is een jongensdream, ik moet naar de Oekraïne. En ik ging jongensdream om te boordje. Ja. En toen ik vregen werd voor dit bedrijf om hier een Jerappeltielt op te zetten. Van vregen waar? Ja, ben ik vervregen. En hoe ja, toen was ik enthousiast. Ik hier op een gegeven moment in een vakbeleid een advertentie al lezen van een bemiddelaar die voor Oekraïne verschillende farmmanagers zocht, dus bedrijfsleiders. Ja. En zowel voor akkerbouw als veehouderij. Ik heb gereageerd dat we dus in 2008 en toen we voor de akkerbouw op dat moment net zo voor. Maar de beste man heeft in 2009 weer met mij contact opgenomen. Wie bij dit bedrijf west, werd ik nou werkzaam ben west. En daar woonden ze een boetenlander erbij, hè, die Jerappeltielt daar kon uitbreiden. En op dat moment weer 1000 hectare Jerappels. En dat hebben we nu tot dit jaar uitbreiden naar 6400. Ja, dat is nogal wat. Maar dan denk je Oekraïne, jee? Dan denk je, oh jee, inderdaad. Oh jee. En binnen 1 november, 1 november 2009 voor het eerst west. Wie daarvan nog nooit in Oekraïne west of in Rusland. Maar toen voor het eerste west. En het eerste wat je krijgt is een cultuurshock. Ja? Dat wie, wat tref je om? Je treft ons dat het Verenigd Land gaat niet asfalt. Dat heeft zelfs op een staat- en landingsbaan. Dan is juist een heel overmacht van politieagenten die er natuurlijk heel indrukwekkend uitzien. Had je dat nog aan wend binnen. Nee. En je ziet op die kan hinder en wijn rennen. Wat meesten natuurlijk mooi vervoerd worden. En daarnaast je contrasten van de superrijken. Die contrasten zijn gigantisch. Dan kom je thuis met dat verhaal en dan denk je, daar wil ik net heen, wat doffe. Of valt dat daar? Nee, eigenlijk ben je wel heel enthousiast. Ja, hij wie enthousiast. Ik ben ook enthousiast. Hetzelfde eigenlijk als Willem. Ik heb geen ervaring mee. Ik ben nog nooit in het Oostblok West. Maar ik zie de uitdaging er wel in. Ja? En we winnen destijds nog te jaren. Dus we zijn, als we nog eens wat willen, laten we het proberen. Ja. Dan werk je hem daar de eerste jaren. En dan een verliezen hier, ja, wordt het onrustig in de Oekraïne. Ja, de eerste jaren gaan natuurlijk ik wil mooie ups en downs. Maar dat we puur op het werkgebied, op het dagelijkse zwaargen en dagelijkse bezigheden die je hebt. En nou de laatste tijd dan heeft de politiek natuurlijk een heel grote invloed. Hoe volg je dat nijs dan? Het nijs begint natuurlijk mooi wat vrienden ik mooi zie. Wat je zelf beleven, wat je zelf van vrienden. Maar daarna is natuurlijk het nijs wat je op tv ziet. En dan moet je altijd nog de overweging nemen van wat zie ik.
zorg ik datgene wat echt speelt of zorg ik datgene wat verteld wordt. Ja, want je bent op en af in de West. Eerst maar in Biden, toen een skoft ik alleenig en ging je in de vakanties naar Oekraïne ta. Ja. En dan besluit je van, we gaan in maart dit jaar, kwartlien, we gaan er weer als gezin gaan we erheen. Je hebt een tussen een bandje gekregen. Ja. Maar dan zie je de vreselijke beelden op televisie in februari, de journaals. Het geweld in Oekraïne kostte afgelopen nacht 26 mensen het leven. Kiev houdt het hard vast voor de komende uren. Все лежали, я думала, что я же живой не буду, потому что надо мной труп лежал. Да женщину убили, мужчина тоже мертвый там. Het geweld schrikt de demonstranten niet af. Zo'n 20.000 mensen verzetten zich op het Onafhankelijkheidsplein nog altijd tegen de politie. Goedenavond. Het is een woord dat misschien te vaak wordt gebruikt. Maar het centrum van de hoofdstad van Oekraïne, het Onafhankelijkheidsplein in Kiev, daar ligt het. Je kunt het niet anders noemen. Het is een slagveld. Ambulances rijden af en aan. Er zijn doden gevallen, gewonden. En dat op een dag dat er eigenlijk sprake zou moeten zijn van een wapenstilstand. Een dag dat Europese ministers hier zouden komen onderhandelen over een vreedzame oplossing. Maar met wat er nu vanochtend gebeurd is, lijkt een oplossing verder weg dan ooit. Anders is dit vlak voordat je hem weer die kant op gaat, dan denk je toch, ik ga net weer. Nee, ik wil daar net heen. Hè? November, 1 januari, wie ik 2 keer en wie ik beide keer in Kiev West. En toen wien die onrusten er al. Dat wie puur op dat Maidan, op dat centrale plein en op de hoofdstraten. Daarnaast, als dan 2 minuten daar weer warm is, dan gaat het leven gewoon verder. En dan denk ik, 500 kilometer verderop, dus dat valt er wat daar valt het daar. En dat wie op dat stuit ik zijn, dat is in wezen nou nog steeds zo. Ja. Alleen dat, wat ik zeg, die politieke onrusten zo'n impact helpen op de bedrijfsvoering van alle bedrijven. Net alleen nog datgene wat ik verwerken heb. Maar van alle bedrijven, ja, dat is net bedenk ik. Nee, want je komt daar dan weer. Wat verneem je dan van deze hele situatie? Nervositeit verneem je onder de medewerkers. Ja, onrust verneemst de mensen die we oproepen om naar het leger te gaan. Mensen die het voor ons werken. Die moesten, die binnen nou in het leger, die staan bij de grens. Ja, Wat voor situaties ben dat dan? Wat komen ze dan bij jou? Ik mag hun verhaal. Ja, en dan komen ze bij je en dan natuurlijk eerst dus een praatje van waarom best weerom. En ze vinden dat mooi dat je weerom bent. Ze ging ik net altijd betocht, omdat er al een soort boetenlanders die wien van het winter ophouden. En ze ik zelf betocht van, nou hij zal wel net komen als hij de beelden niks shut. Dus dat waardeer zo zijn. Dan natuurlijk kom je aan praten en dan lees ik uit van wat er om je heen gebeurt. En omdat je de taal nou vol beter verstaan kan en begrijpen kan, krijg je nou ook meer mooi. En ja, hoe meer je begrijpen, des te meer gaat er in het kop komen dat je van misschien maar weer toch ophouden inderdaad. Ja, want hij twijfelen überhaupt om net weer om te gaan? Of wie het zo vanzelfsprekend om weer om te gaan? Nee, we het hier zo nooit vanaf november ben we een twijfel in West. Ja. En toen kwam op een gegeven moment het moment dat Inge haar baan moest opzetten. Dat hebben we toen toch dien. Ja. En ja, dan op een gegeven moment zoiets van, ja, we hebben nou alles al in gang zetten om die kant op. Lid weet ik maar organiseren ons kouwen. En het wie net dat er bij u in de buurt gevechten winnen. Dus waarom geen direct risico heb ik nooit erom. Nee, want je heb ik een lietsbandje. Denk je dan net van, kind dat al hier wel? Hoe denk je dat? Nou, bij u in de regio net, omdat dat rustig wie. We hebben heel vaak telefonisch contact met de mensen bij u in het dorp horen. En dan hebben we goed vragen, hoe is de situatie bij u? Is het vertrouwd dat wij met ons gezin komen? En die beaamden dat die zeggen, het is hier rustig, je kunnen hier komen. En omdat wij er eigenlijk wel een heel soort zin in hebben om het weer aan te gaan met ons gezin, ben we in gang. Ja. Wanneer komt dan het besluit? We moeten weer waarom? Het besluit kwam, ik dat natuurlijk het hele besluit zelf, het speelt al vanaf november. Ja. En dan zijn dingen die bij elkaar opgeteld worden. Op een gegeven moment heb je natuurlijk zakelijk geschil en die door de politieke situatie veroorzaakt worden. En als dan afspraken net nooit werken of net nooit kunnen werken, ja, dan moet je afscheid van elkaar nemen. Hoe moeilijk dat soms ook is. Dus vind je hem echt een zakelijke reden? Het is een zakelijke reden was dat we ophouden binnen, ja. Dreig? Ja, Leicester. Wat is het dreigste? Om de meesten weet je veel lang maar werken hè, om daar afscheid van te nemen. Je wil natuurlijk met elkaar dat opbouwen. Met elkaar wil je de verzwaring dat ik iedereen de perspectieven heb.
En ja, daar moet je dan nou afscheid van nemen. Maar ze snappen het wel? Ze begrepen het al, ja. En daarlang hebben we afscheid genomen van mensen, van de chauffeurs en monteurs. Ja. En die gingen daar al begrip voor. Emotioneel? Ja. Van Jemmik? Ja. Ja, het is voor jou hier uw leven best. Met name Willems leven natuurlijk. Dus dat is wel moeilijk. Ja. Heb je nog contact met ze? Ja, meestal 1 keer in de 2 dagen sowieso. Of het gaat om advies, of het gaat om gewoon gezellig gesprek geven. Ja. Of wat er gaande is. Dus de blootcontact. En nou? Nou, wat weer verder woordje. Letterlijk en figuurlijk. Ja. Hopelijk in Friesland. En mocht ja, toch wel nou hier tegen behoes blijven? Ja, dan geven we even kwaliteit in plaats van kwantiteit. Ja, want zo'n gigantisch grut, want dat bedrijf dat weer zo grut als meer dan de helft van Friesland. Klopt, ja. Dat ken je zelfs niet. Dat hoed je net en dat ken ik net. Maar geen ambities om toch weer via de voetingen? Wat ik zei is altijd Friesland net zo slaggy. Dan wil ik wel weer naar het boetenland, ja. Daar lees je echt wel mogelijkheden. Die vallen hier net in de zwart gat? Nee, dat zeer zeker net. Nee. Enthousiast blijven. Tegen dank voor je komst. Graag succes voor de toekomst. Dank je wel. In ons Riegen deze week de Tweede Wereldoorlog in 5 objecten. Juster kon je het verhaal achter de Jodenstempel zien. En je hoort stiet een bijzonder voorwerp uit het Verzetsmuseum Ljouwert Centraal. De schoenen van de waanzin. Een peerskwam dat alles te krijgen had, maar de Loftoorlog boven Friesland. We bewaren in het Verzetsmuseum veel objecten over de luchtoorlog boven Friesland. Een belangrijk onderwerp. En het meest bijzondere object wat we bewaren zijn deze schoenen van een Amerikaanse piloot die is neergestort bij Verwert. De schoenen van de waanzin. Op 11 december 1943 staat een Amerikaanse B-17-bommenwerper del op de Zeediek bij Verwert. 3 bemanningsleden komen erbij om het leven. Een paar dagen later arriveert een Duits bergingsteam. De militairen worden inkwartierd in Verwert. Ook bij de familie De Roo, die een Joodse onderdoeker in huis had. Het toestel werd aangeschoten, kwam bij Verwert bij de Zeedijk terecht. Duitsers moesten het bewaken. Nou, een van die mannen die heeft die schoenen gevonden, meegenomen. Dat is niet zeker hoe dat gebeurd is. Ja, en in dat huis waar hij dan verblijft, daar is ook een Joodse jongen en die heeft helemaal niks aan de voeten. Dus die heeft die schoenen toe van die Duitser gekregen. Ja, de schoenen van de waanzin. De luchtoorlog voor Friesland is heel belangrijk omdat Friesland in de aanvliegroute lag op weg naar Duitsland. Waardoor de geallieerden industriegebieden, maar ook woongebieden werden gebombardeerd, zwaar werden gebombardeerd. En in Friesland was natuurlijk een vliegveld wat gebruikt werd door de Duitse bezetter. Het huidige vliegveld, daar was toen een Duitse basis, de Vliegerhorst. En van daaruit zwermden Duitse jagers uit om zoveel mogelijk geallieerden naar beneden te halen. Feind brennt! Nou, de wrakken werden opgeruimd door de Duitsers, maar later in de oorlog kwamen er zoveel vliegtuigen neer dat de Duitsers die konden dat lang niet behappen. En toen is er een Nederlands bedrijf die heeft een aanbieding gedaan bij de Luftwaffe om te assisteren, maar daar moest natuurlijk wel voor betaald worden. Daar werd alles gesorteerd op banden, mitrailleurs, metaal. En dat werd allemaal hergebruikt. Dat aluminium, metaal werd allemaal gesmolten in de Duitse hoogovens en er werden weer Duitse vliegtuigen van gemaakt. En mooi omtinken van een Duits martelwerktuig, de Wetterkiste.
Als je er nog over denken om je eigen groentetuin te maken, dan moet je nou even goed opletten. Verslagjouwer Miranda Werkman is het hele jaar al maar groentekweker Aad Oosenbrug van Donkerbroek aan de slag. En je thuis kan van net eenmaal je gewoon van, dat zou het Aad dan. Nou, deze week komen alle afleverings voorbij. Met Jota on stap 2, betink een plan. Dit is de appelbeam, toch? Ja, klopt. Miranda. En waar moet die staan? Nou, die mag daar wel deel zetten. Oh, jere. Oké. Mooi nice maar kwam er. Dan komt er heel leuk leer. Die kennen al in de groen, de appelbeam. Die zetten we nou even in de groen. Hé, een hele tekening. Ja, ik heb even een sketch maken. Van de bintuin. Wat er ongeveer in komt. In een grote tuin ga je even een lied sketch maken. Ga je even een indruk hoe het spul eruit komt te zien. Wat is handig? Waar zet je heeg spul en leeg spul en hoe doe je dat met de zinnen? Nou, het hege spul altijd op de achterkant. Hè? Dan had het lege spul er geen last van in het kaart. Want een plant met wel zinnen ha. Ja. Dat hoeft net de volle zinnen, maar wel een nageljacht in ieder geval. Dus het hege spul moet altijd achteraan. Ja? Dus dat hebben we hier ook. Zonnewortel, dat is een soort zinnenblom, een aardpeerachtige. Die zetten we helemaal achterom, die wordt wel 3 meter heet. Nou, zwierenmeis, courgettes in kleuren, wieten, geel, waardbientjes, rode krobben, de Friese rassen, dus ik wel nieuwsgierig. Tuinbien, alle soorten kool, oranje blomkool wil een keer beziekje. Oranje blomkool? Dat is er echt. Palmkool, mergkool, alle oude rassen. Nou, kroeren, eetbare blom is altijd wel aardig. Wat aardbeien, radiscus. Nou, hier appels en peers, je truffeljerappel kan we ook erin hebben. En te sjerten zeiden we, stamslaboon, ik in kleuren, peersen en gewone groene. Stokbien, verschillende soorten, peersen en gielen. Toen is altijd een verrassing, hè? Dus kijk het leven. Soms dan haal je wat in de holle en dan komt het weer heel los. Alles wat dat er u tekenen heeft, dat kan hier gewoon groeien. Maar dat kan meestal thuis, ik zou wel. Ja, dat kan in het lits. Doe kerst wat in een pot waren of in een bakje. In principe beziek je het, maar zet altijd maar bij elkaar. Maak het net zo vol uit. Dan kan je heel moeilijk over aan, maar dat maken we maar net aan. Plezier is het altijd belangrijk. Ja. En lukt er een keer iets net, Hindert ik niks. hindert niks. Nee. Dit is worteldoek. Ja? Dit ligt water en lucht terug. Dus de bodem die verzoert in net. Het water kan eruit en de lucht kan erin. En als dit vult met goede tuinaarde, kan je makkelijk een mini-tuintje in maken. Doe je er maar een rietje snijsla in. Maar hoe grut wordt zo'n krop sla dan? Of Ja, snijsla, dat is gewoon een rietje en dat snijst af. Dat wil geen krappen. Dus daar is net zo vol room nodig. En dan krijg je dan een mooie salade mee. En als die een paar bakjes van haast, haast een mooi tuintje. Kan ik radiscus zien? Ja, of, radiscus kan makkelijk. Wat kan net? Nou, wortels, dat is bakje te licht voor. Maar verder kan eigenlijk alles erin. Als de wortels maar net te groot worden, dan past het er wel in. Ja, maar als je dan net zo'n bakje hebt, dan kun je gewoon... Dan kun je als het ware gewoon een blompot nemen of een speciecupje. Ja? Als er maar gatjes onderin zetten en het water eruit kan. Dan kan je dat ik wel broeken. Maar je hoeft nou nog niet te dwan. Het is nou nog net weer bijna maar januari. Het is nog eerst betierd. Je moet nog even geduld aan. Tja, hier heb ik dus al tomatenplanten. Ja, dat kan makkelijk. Een mooi beschut hoekje en dan kan je er wel tomaten in zetten. Altijd maar gatjes onderin zetten. Het water er maar uit kan. Ja. Zie je, nou de pot staat meer aan, daar kan je een gat graven, een scherpe diep. Ja, daar komt dan de appelbeer, maar die kun je nou al, is dat net mooi, een skeppendip, is dat net mooi frost lastig? Nou, dat het vriest, dan mag het net warm, maar het is nog mooi hier en waar. Ja, maar er komt nog wel frost. Dat weet ik niet. Misschien ik wel net. Of is nog wel koud, toch? Ja, maar goed, dat kent wel hoor. Ja? Ja, als goed in de natuur ga je mes gaan. Ja, dat is gelijk hoor, maar ja, je moet het nou plant zien. Wie me vaak vierstende benauwd. De natuur dat redt hem vaak beter dan de mens zelf. Dus, Zo? ja, dat is heel mooi. Een beetje breder nou dan. Beetje breder. Ah, dit kan net elke keer in zijn tuin hebben, een fruitbeam. Of wordt deze net Nou, grut? dit is een lijfvorm. Hè? Die bloedt op dit formaat. Maar kijk hoe het snoeist, maar heger wordt hij net. Dus dit kan poelgeschikt in een liet stuntje. We hoeven geen aardgas te boren meer aan, hè? Het begint je dan wat te beven. Nou, zullen we het de eerste doen? Na 6 te zijn, hoeft niks Ik zal de pot er even omheen bijhalen. Tja, zie je worden. Er zitten hele mooie wortels om. Nou, die 6 zijn God. Ja. En dan vult het God weer aan. Nou, en dan doet hij het. €100? Nee, deze die zitten allemaal 4 tientjes in, dat dacht ik.
En heb je daar dan dit hier ik liek appels van? Nou, er kan wat aankomen. Het zijn jonge bjemkes. Misschien slaan ze dit hier ook wel oer. Licht even aandrukken. Leuk lezen hek, hè? Ja, dit is blits. Dan is een mooi roze overaaltje erbij. Dan, Lekker appels wil ik. Of? Maar dit weer de paardenbeem. Nee. Dus. Wat zou je altijd dan? Ja, dat is geheim. Nou, je komt pro fruit aan. Dit is een prachtig plakje, een bakje koffie en een lekkere gezonde salade straks. Daar mag eigenlijk nog een schroefje in. Het hokje moet dus niet omvallen. Nee, maar dit is mooi delzet al. Ja, dit houden we met z'n allen even in. Je kan wij wel iets sieren van dat dacht ik wel, het is een ideaal plakje. Moest ik nou een schroefhamer aan, dan was het... Oh ja. Een beetje naar beneden eerst, nou, dan gaat het direct door die orenplanken. Oh ja, dat is het doel uiteindelijk, hè? Ja, dat gaat er. Haast. Jemig. Ik hou het hak wel in beet, maar... Oh, shit. Ja, die zit er naast. Nog maar een keer. Hoe krijg je het zo mooi? Weer €4. Hartstikke goed. Prachtig. Mooi, dit is fantastisch. Vakvrouw. Nou, dit lijkt erop. Moet door een keer, hè? Hoi. Ja, die wel. Maar wat er in deze beïnvloeden is, ik weet er meer van. Als je nou nog vragen hebt, dan kun je Aad een mailtje sturen. En dat kan naar aadklaske@online.nl. Dit wie bient, de reportages ben ik weer om te vinden op uw internetsite omroepfriesland.nl en Jog Ekres op uw Facebookpagina. Graag ontmoeten. Voor nog een heel noffelijke joen.